Oh, die kastjes in elkaar zetten. Ja, nee, correct. Ja. Oh jee, kom ik echt nou op een foto? Ja, joh. Zit dat nou wel aan? Dan moet je de foto eigenlijk Nou, daar gaan we. Geweldig. Leuk als Jos naar de Frieske vlogger. Ik ben onderwijs naar het werktaat, het is lekker betierd. Maar het is de bedoeling dat ik vanmiddag naar Willem Waardpiet ga, naar Noorderwien Live. Daar geven we namelijk het nummer Lekker. Live spelen in de uitsturing. Het zal de eerste keer wezen dat we het noemen live spelen. Lekker. Daar letter meer hoor. Eerst even naar kantoor. Je zit dan achter een converter. Ja, dat kan je zo zien. Ik ben een beetje aan het experimenteren met de camera en vooral met de lens. Volk Rutter, hier zit een converter. Nou, het is wel vrij fors in principe. Dit is een vrij fors geval zo. Zo. Ja, vrij fors al, ja. Geweldig. Die kennen dingen helemaal niet, jongen. Het slaat nergens op. Maar goed, maar eerst maar even om een visje, want wat is een vreet zonder vis zit het kant. In principe is het zo dat de vlog min of meer zaak wordt ontstaan is, ja. Dat ik denk van ik mag gewoon meer met die camera bezig wezen. Gewoon op straat en gewoon. Nou, dat ook wel echt net fris, hè? Dat verdient de bloemetje. Maar we zullen even naar onze verste vispunt aan. Dat zit in de Oosterstraat. Maar ik denk dat ik een kibbeling neem en dan nog een haring to go. Ik wil alleen een kibbeling. Ja, heel dan. Ja, zie je. Kibbeling hè. Ik moet de telefoon al in de gaten houden, want de vrouw is heeg zwanger. Dus het kan elk moment gebeuren en dan, dan mag ik uitnaaien. En dan mag ik dus de vrouw helpen met het bevallen of zo. Leuk dat zaakje net is. Te warm. Weer eens goede kibbeling. Nou, ik krijg wel geen idee, maar moet ik even zeggen dan, de beste kibbeling. In de Oosterstraat bij de Haddock Fish and Chips, de beste kibbeling. De beste kibbeling van van Noord-Nederland. Heb ik, lekker. Lekker. Oh, dit is mijn ontbijt, joh. Ja, joh. Dat was gewoon kibbeling voor breakfast. Heerlijk, ik van jou net zo'n honger. Nou, toch. Ja, dat wist wat ze zeiden, hè? Kibbeling is het beste ontbijt. Dat wist wat ze zeiden, hè? Is het vis voor het ontbijt, dat is een koning in de tijd. Nee. Ze zeiden een vis, maar ik zwemmen. Dus maar eigenlijk hier een Paddy Ryan, maar de genders achter ook klokken. Het is per slot van rekening toch eigenlijk alweer al uren. Geweldig. Ja, ik moet even een appen met de bandleden, dat we daar bij Noorderwien komen, want de drummer die weet het rest net ook. Zo. Wat een bakkeltje, hè? Ja, hè? Nee, je bent er, denk ik. Een goeie. Maar nou, is de broek vast dan, hè? Ja, de broek is vast. Daar ben ik klaar voor. Ja, ik ben echt nou, jong. Ik weet dat ik niet zo weer de win komen kennen. Ik denk dat we eigenlijk een onder in de matten, want ik ga geen pasje meer. Nou, ik ga je kiezen voor een pasje van, maar ja, als ik het denk van hoe kom je nou uit binnen, hè? Rennen wel, nee, dat ben wij. Ja, maar ze willen net om het, weer de stap maar op. In de studio, daarboven? Nee, hierachter. Oh godskes, ja. Oh, bliksem, maar die keer ik echt tegen, is toch? Kijk, maar het zien. Ik ren gewoon achter je, mooi. Ja, wie zal wel hem. Hij zien, jongens. Zijn de gypste krachten hier van de studio zullen we dan weer loeren. Oh. Frieske vlogger, jongen! Ja, jongen! Jongen! Maar dat is een razen, jongen! Wat raast er, ja? Ja. Ik raas het hier. Ja, toen raast iedereen erin. Hoe weet je, joh? Ja, best. Ik ben aan even... Wat mast? Ik kijk er meer in de winkel live, maar... Oh, komt er aan.
Krijg weg, hè? Als is het 2 uur van Noordwien live. Want er horen mij optredens van Molstone. Oes is er nog, maar er scoort er nog wat bij. Een Frieske film. En daar heb ik muziek bij. Graag tot dadelijks. Oh, joh, niet, jongen! Zeg je dat dus? Ja. Nou, ik ga dus zelfs een tijdje werken bij Friesland. Maar ik kom hier nog weer en wat bleek aan een koffieautomaat creëren. Pak je koffie. Hij erin. Zit je er meteen hier? Achterbij hij in de schijnwerpers. Belachelijk film. Ja, natuurlijk wel belachelijk. Zit de continu scherp stel. Ja, nou maar dat neem ik het eruit. Chill. Er staat doorstassen wat. Ja, staat ook het bord. Het is eigenlijk geen werk, hè? Nee, maar ja, dat stelt er niks voor. Nee, eigenlijk, nou ja, dat is ook Ah, kennis. zo, en dan draai ik een beetje om de interview. Ja, dat ken ik nog. Nou, dat is zo. Ik ken wel Sadische meisje Ja. alleen zo. Ja, Geweldig. lekker. Parallel daarin. Molstone, live in Noordwien. Maar in één keer hartstikke snel weer kreeg om het soundchecken west en wilde het nou weer even een stukje presentatie daar. Dat al die mij, hè? Want dat is... Dat heb je toch niet, we doen lekker als eerste, maar ik doe nou dus als laatste. Dat ken De wel. Frieske vlogger met zijn band. Ja zeker, Dag Eduard. bij het moed, hoi Willem. Ja, ja. Hoe is het met de carnaval zit? Ja, hartstikke goed, hij had pensioen denk ik, vanmiddag wel 150.000 keer pensioen op internet. Fantastisch, hè? Jongen, nou de hele dag met zijn camera in de klauwen. En, Ik word er gek van soms. ja, hè? Ja. Ja, zie je weer in beeld. Steeds met de pers in. Ja. We zijn die al in de kroeg. Welke nummer heb je door? Let's go Green Day. Bad Mood! Nou, ik heb de eerste vers spelen. Geef echt lekker. En dan wou ik nog even een nummer spelen. Heel ken. En dan nog een nummer en dan nog een nummer en dan... Maar die andere 2 nummers... En dan ben je aan de beurt. Dan mag je knallen. Dan we rocken. Ja. Dat is er nog. Ik zelf meestal met de vingers in de... Nee, ik denk het is best. Ja, goed zo. Lekker, lekker, lekker. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Heer een hele huppa kaart van de groen. Lekker, lekker, lekker. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Heer een hele huppa kaart van de Geweldig. Ik heb het best, Willem. Maar ik moet zelf stafzoeken. Ik zeg al, dat is het lot van een low-budget programma, dan. Ja, dat mag zelf. Nou. God is ik net best. Nee, dan gaat de stekker erin. Dan ben ik al de meester bij. Ah jongen, Ivo jongen. Wat is dit nou? Dan ben ik al de meester bij. Ja jongen, doe onder de oren tegen, hè joh. Ja, die jongen rijdt hier al. Je ziet hem wel even. Geweldig. Ja, die shutters zijn eigenlijk van Boeten. Die zit eigenlijk in het kantoor dan. Die zit in het kantoor, hè? Ja. Daar, ridder. Ah, Daar. daar. Nou ja. Ah, jongens. Nou jongens, nou, vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan een toon omheen. Gewoon meer zien. Abonneer dan op de Frieske vlogger. Nou, staat wat. Fantastisch. Nou, goeie. Geweldig.